Test. Er nog één voor buiten. Nee, ik heb...
Goedemorgen, dames en heren. Heel hartelijk welkom vandaag in Exlo met het eindexamen, het aangespannen gedeelte voor het mennen en het tuigen voor onze 4 overgebleven jonge hengsten. De microfoon gaat eerst naar de voorzitter van de HKC, Piet Bergsma, die u allen officieel welkom zal heten. Ik zal de hoed er even bij opdoen. Welkom op het CO, het eindexamen 2024. Er zijn er vandaag 4 die examen doen. Maar 4 hoor ik een aantal mensen zeggen. Of op sociale media's typen. Door verschillende omstandigheden zijn er nogal wat hengsten. Goede hengsten die het CO niet hebben gered. Of het niet hebben kunnen afmaken helaas. We hebben er toch wel vertrouwen in dat een aantal van deze hengsten zich weer laat zien in 2025 op de voorrijdagen. Waarvan er eentje zijn mengedeelte weer mag doen. Dat we dat niet allemaal kunnen meedelen wat die hengsten hebben gehad of niet hebben gehad. Er zijn allemaal verschillende omstandigheden voor. Wat ik nou wil zeggen, het Friese paard is ons allen dierbaar. Laten we het weer met z'n allen gaan doen en ook elkaar respecteren daarin. Ik hoop dat u allen net zo geniet van deze 4 heren dat wij hebben gedaan en ik wens u een fijne dag toe. Dankjewel Piet en natuurlijk ook heel veel succes voor onze HKC en onze verrichtingsjury die u onder de tent ziet staan en die vandaag het examen zullen gaan afnemen voor het men- en tuigexamen van de 4 jonge hengsten die er nog over zijn gebleven in dit centraal onderzoek. U weet het, is een heel traject geweest waarbij we vorig jaar in december al gestart zijn met de eerste bezichtiging. Daarna de tweede bezichtiging op de hengstenkeuring in begin van dit jaar. 3 voorrijdagen deze zomer en nu dan het centraal onderzoek. De 70 dagen test die we vandaag afronden. Het zadelexamen hebben de heren een paar weken geleden al gedaan. En daar zijn ze met goed gevolg doorheen gekomen. En dat betekent dat ze vandaag het mennen- en het tuigexamen afgelegd krijgen. In de banen hiernaast is Udo de Haan inmiddels aan het warmrijden. En we hebben de volgorde een klein beetje omgedraaid. Dus we beginnen met hengst nummer 69. En dat is Rienk van de Kadijk. And also for our members abroad, a very warm welcome at the examination of the driving and harness driving today. U ziet binnenkomen Rienk van de Kadijk, een sterhengst die een dubbel A-predicaat haalde in zijn zadelexamen. Rienk is een zoon van Oud 514 en zijn moeder is een kroonsport preferente A Merrie van Maurits 437. Rienk is 3 jaar. Hij heeft een verwantschap van 17,6% en een stokmaat van 1,66 meter. Hij komt uit Merriestam 201. En u ziet dat Rienk even aan het warm draaien is. Hij gaat zo het men-examen in. Daarna volgt een klein knipje in de presentatie en zal hij zijn tuigexamen afleggen. Rienk haalde in zijn zadelexamen 77 punten. Hij komt uit Dana van de Kadijk en hij is gefokt door Harry en Henny de Boer. Dana is inmiddels 15 jaar, zette 7 nakomelingen op de wereld, waarvan er 5 al ster of hoger zijn. 1 nakomeling van haar is inmiddels kroon. Dana werd op haar eerste 4 nakomelingen preferent en ze stamt, mogen we wel zeggen, uit een authentieke van de Kadijkfokkerij. Nou, u ziet onze trainingsleider Aad van Essen, die begeleidt de presentatie van Udo en Rienk.
die nu heel rustig dit men-gedeelte aan u presenteren. For our viewers abroad, you see here Rienk van de Kaardijk. He's a star stallion, 3 years old. Kinship of 17.6%. And the height at withers is 1.66. He descends from Mareline 201. He's a son of Howard 514 out of a Crown Sport preferent mare from Maurits 437. Udo zegt, we pakken hem zo op voor het tuigen, dames en heren. Het men-gedeelte hebben we hiermee afgesloten. En dan zal Rienk laten zien hoe hij in het tuigen aan de slag gaat. Ja, dames en heren, dat was de presentatie van Rienk van de Kaardijk. En u heeft het gezien, hij kan inmiddels ook al met wat applaus omgaan. Dankjewel Udo voor de presentatie van deze men- en tuigproef van deze zoon van Howard 514. Nou, dank u wel voor de mooie aanmoediging. Dat heeft Rienk ongetwijfeld geholpen. Vanmorgen hebben we 4 jonge hengsten die we aan u presenteren. Ik zal met u de rest van het programma doorlopen vandaag. Rond de klok van 11 uur gaan we naar de binnenbaan waar we een Horses to Fly tuigcompetitiewedstrijd zullen hebben en de Young Riders.
Dus tussen 11 en 12 ongeveer. En dan om 12:30 dan zal de HKC bekend gaan maken welke hengsten van vanmorgen ook werkelijk hun dekbrevet gaan ontvangen. En die gaan we natuurlijk dan ook mooi aan u presenteren. De volgende hengst die wij zo dadelijk hier in de baan zullen zien is Siberen JZ. Vanzelfsprekend heeft dat even tijd nodig voor het switchen van de jonge hengsten. Siberen die wordt gepresenteerd door Ria Hettinga. En Ria en Udo zijn onze beide menners in ons centraal onderzoek. Zij hebben met name de laatste weken volop getraind in het mennen en in het tuigen van de jonge hengsten. En daarvoor hadden we een 4-tal dames die het zadelexamen voor hun rekening hebben genomen. En het onder de man rijden van de jonge hengsten. We hebben vandaag 4 hengsten over. 3 zijn er 3 jaar. En 1 hengst is 4 jaar. En daarmee toch een mooie jonge oogst. Ja, en daar ziet u in de voering inmiddels nummer 4. En dat is Siberen JZ Ster AAA. En Ria zal hem even kort inrijden in de voering voordat ze hier in de grote baan haar men- en tuigproef zal laten zien. En dat gaat zoals de afgelopen 70 dagen keurig onder begeleiding van onze nieuwe trainingsleider Aad van Essen. Die de begeleiding van de paarden en ook de rijders en menners onder zijn hoede heeft. Hier ziet u Siberen JZ AAA. Siberen is 3 jaar, een zoon van Jurre 495. En zijn moeder is een stermerrie van Alke 468. En dan volgt een modelsport AA, dochter van Deutschen 420. Siberens verwantschap is 17,4%. Hij komt uit Merriestam 50 en heeft een stokmaat van 1,67 meter. Siberen is gefokt door Jan-Hendrik Zwart en in eigendom van de fokker en stal Chardon. Bij het zadelexamen haalde Siberen het hoogste aantal punten van de 4 hengsten, 84,5.
Waarbij hij een 8 kreeg voor zijn draf, voor zijn galop, zijn balans en houding en zijn impuls. Siebren is een zoon van de 8-jarige stermerrie Bente PW, die 4 veulens heeft gehad. Zijn grootmoeder is Annette van de Hamsterheide, model sport AA. En zij werd in 2014 derde in de Pavo-Friso-competitie. Ze bracht het tot de Z2 in de dressuur en ze verdiende haar sporen in de limietklasse tuigen. De 5e merrie in de afstamming van Siebren is kroonjuweel mevrouw model preferent prestatie van Wessel 237. Here you see the driving presentation of Siebren JZ, AAA, and he's a son of Jurre 495. He's 3 years old, has a kinship of 17.4%, and he descends from a mare line 50. His height at Widders is 1.67. In the saddle exam, Siebren got 84.5 points. En u ziet het een vloeiende overgang naar het tuigen. Voor Siebren en Ria. Ja, dames en heren, dit was de presentatie in het mennen en het tuigen van de Siebren JZ. Kijk, en met zo'n mooi applausje
doet hij het nog net even lekkerder. Dankjewel Ria voor de presentatie van Cypern. En u ziet onze HKC, die overleggen natuurlijk over de presentatie in dit men- en tuigexamen. Maar het is zeker niet de eerste keer dat ze de hengsten aan de slag zien. Want de afgelopen 70 dagen zijn ze regelmatig hier in Exlo geweest. En de bevindingen en de resultaten die zijn natuurlijk niet over één nacht ijs gegaan. Daar hebben ze al de afgelopen weken een goed idee van gekregen. En dat doet onze HKC, bestaande uit Piet Bergsma, Ellen van Gastel en Corrie Terpstra niet alleen. Daar hebben ze een heel team voor zich, om zich heen. De verrichtingsjury, Jos van der Wal en Gotien Sipsma, die ondersteunen daarbij. Die bekijken het ook weer iets vanuit een andere invalshoek. En er is een groot team aan dierenartsen, aan rijders, manners, stalmanagers, die ook meekijken hoe het met de jonge hengsten gaat. Wij wachten op hengst nummer 3. En dat zal worden nummer 57, Nisse T. van de Boppelanen. En Nisse wordt gepresenteerd door Udo en dat betekent even omschakelen voordat ze zich hier in de grote baan komen melden.
Udo presenteert voor u nummer 57. Nisse T. van de Boppelanden, ster AA. Een zoon van Omer 493 uit een kroonsport preferente prestatie A-merrie van Fabe 348. Gevolgd door een model preferente prestatie Feitse 293. Een ster preferent prestatie Naan 264. En dan modelpreferente dochter van Nuttert 200. Nisse is 4 jaar. Hij heeft een verwantschap van 16,3%. Hij komt uit merriestam 50 en heeft een stokmaat van 1,67 meter. Nisse is gefokt door Roelof en Joukje Tjeertsma en in eigendom van Tjalling de Boer en Lammert Posma. Nisse haalde in zijn zadelexamen 80,5 punten. En hij presenteert zich nu hier in het men- en het tuigexamen. Hij komt uit de stam 50, een zeer predikaatrijke stam met 8 preferente merries op rij en 3 prestatiemerries op rij. Een indrukwekkende foklijn met sport in de genen. Zijn moeder is Els FT, kroonsport preferent prestatie AAA. Een 23-jarige nog fitte en vitale merrie en de volle zus van de Sape 381. Els was in 2015 paard van het jaar. Van haar 16 nakomelingen zijn er inmiddels 11 ster of hoger. En dat maakt haar dus kroonjuweel bijna 3-dubbel preferent. Els heeft 2 sportelitezonen, Vongen en Algen, 4 sportnakomelingen, een kroondochter en ze is bovendien de overgrootmoeder van KFPS stamboekhengst Kanne 534. You see the presentation of number 57, Nisse T. van de Boppelanden. He's 4 years old, kinship of 16.3%. He descends from mareline 50 and his height at withers is 1.67. Nisse descends from a very strong breeding mareline 50. He has 8 preferent mares in a row and 3 prestatie maries in a row in his pedigree. He's an Omer son, Omer 493, and his dam is a Crown Sport Preference Prestatie A mare from Fabe 348.
En u ziet het, Udo maakt een knipje tussen het men- en tuiggedeelte. Nu ziet hij het tuigexamen van Nisse T. van de Poppelaan. En dat was de men- en de tuigproef van Nisse van de Poppelaan. Dankjewel Udo voor je presentatie. En hij komt nog even bij u langs, dames en heren, voor een mooi applaus en een rondje voor de Fox. Ja, dat was een mooie presentatie. En dan ziet u ook al dat het een 4-jarige hengst is die al wat meer kan handelen. Wij gaan zo dadelijk naar onze vierde en laatste kandidaat voor vanmorgen. En dat is nummer 46, Paco van het Lansink. En ook daar hebben we weer even geduld voor om te koppelen, zodat Ria en Paco zich kunnen presenteren. En het geeft u even de tijd, want ja, het is ook leuk dat we met z'n allen hier bij elkaar zijn om even te netwerken en bij te praten.
En u ziet in de inrijbaan nummer 46 Paco van het Lansing, ster AA. En hij draait met Ria Hettinga even een rondje warm, voordat ze zich zo dadelijk hier in de baan gaan presenteren voor het men- en het tuigexamen. En ik stel Paco graag even uitgebreider aan u voor. Paco is een zoon van Mathies 504 uit een Ster-Sport preferente prestatiemerrie van Maiko 343. Gevolgd door een sterrenmerrie van Oege 267. Een sterrenmerrie van Naan 264. Paco is 3 jaar. Hij heeft een verwantschap van 18,1%. Hij komt uit merriestam 8 en heeft een stokmaat van 1,67 meter. Paco is gefokt door Rinus Lohman en Carla Nijdam en in eigendom van de Fokkers en de gebroeders Van Manen. Paco, zijn moeder, is kroonjuweel Lopke van het Lansing, Ster-Sport preferent prestatie AAA, die dit jaar op 21-jarige leeftijd overleed. Ze zetten 16 nakomelingen op de wereld, waarvan er 8 ster of hoger werden. Ze is dus dubbel preferent. En Lopke zelf haalde 83 punten in haar IBOP onder het zadel. De dochter van Lopke, een halfzus van deze Paco, is Wiep van het Lansing, model sport preferent prestatie AAA, een dochter van Beert 411. En zij werd genomineerd vorig jaar voor paard van het jaar. Al met al komt de Paco uit een zeer goed sterk fokkende merrielijn. In zijn zadelexamen haalde hij een dubbel A-predicaat met 81,5 punten en een 8 voor zijn galop. Here you see number 46, het is Paco van het Lansing, Star AA Stallion of Mathies 504, out of a Star Sport preferent prestatiemare from Maiko 343. Paco is 3 years old. He has a kinship of 18.1%, descends from Mareline 8, and his height at Withers is 1.67. En daar maken we het knipje tussen het men- en het tuigexamen. En wanneer u een applausje wilt geven, bouwt u dat alsjeblieft even rustig op. Dit is een 3-jarige jonge hengst, hè?
Dankjewel Ria voor de presentatie van Paco van het Landsink. Nou, dat waren ze, dames en heren. Een hele mooie laatste presentatie. De 4 jonge hengsten. En wij gaan om 12:30 de HKC bekend laten maken welke van deze hengsten ook het felbegeerde dekbrevet en hun nummer gaan krijgen. Tot die tijd kunt u binnen genieten van de tuigcompetitie van de Horses to Fly. En van de Young Riders, die start om 11 uur in de binnenbaan. En wij zien u met de hengsten graag rond 12:30 weer terug. For our viewers abroad, this is the end of the first livestream this morning. We'll be back with you at about 12:30 when we announce which of the stallions will be the new studbook stallions. We'd like to see you again in 1.5 hours. Thank you.